E visita de líder de oposição, senhor Mike Eman, para a fracção AVP, a seguir a Weja Luna den Sul de 12 man. E a nada menos que nada mais, a vai visitar o primeiro-ministro Mark Rutte. Mark Rutte é uma pessoa desconhecida, seguro para o senhor Eman. Ele chega de trás com ele, hope a largo, acaba 8 anos, o gabinete Mike Eman 1 e 2. Estava tem o senhor Mark Rutte aqui na Holanda como homólogo. O senhor Rutte a recordar, naturalmente, tempo na EI como também, tira alguma palavra relacionado com a visita do senhor Eman aqui, naturalmente, mira com está a seguir o desenvolvimento de cerca na Aruba e também com porega na possível solução. Ging goed. We kennen elkaar natuurlijk heel erg lang. Mike was premier van Aruba de eerste 7 jaar toen ik hier vanaf 2010 premier werd. Dus ja, we hebben heel veel meegemaakt, heel vaak samengesproken over het Koninkrijk, over de plannen, maar ook waar hij mee bezig was in zijn tijd om Aruba verder op te stoten in de vaart der volkeren. We zijn het ook wel eens een keer oneens geweest, maar altijd in goede vriendschap. Ik heb nu natuurlijk een prima samenwerking met de huidige premier, dus ik ben politiek neutraal, maar ik vind het ontzettend leuk om iemand die ik zo lang ken weer terug te zien. Waarbij we in het bijzonder ook gesproken hebben over 2 dingen waar je heel erg mee bezig bent. Eén is, hoe kun je nou een sociale agenda verbinden aan een economische agenda? Dat is natuurlijk ook iets waar wij in Nederland iedere dag naar zoeken. Van hoe krijg je nou, je moet het geld verdienen. Maar ook hoe bouw je nou een sterke samenleving met ook sterke sociale structuren. En het andere, ook iets wat hier natuurlijk speelt, ook hier een grote staatsschuld, Aruba ook. Hoe ga je daar nou op een slimme manier mee om voor de langere termijn? Dus daar hebben we ook over gepraat. En de schuld met Nederland hebben we ook over en natuurlijk over de schuld met Nederland. We snappen waar de grootste oppositiepartij in Aruba mee bezig is. Behalve de historie die we samen hebben, zorgen voor een sterke toekomst. Hoe voorkom je dat op een gegeven moment iedereen zegt, we hebben nou eenmaal die band, punt. Nee, we hebben die band en dat is mooi, want dat kan voor beide kanten ook weer heel veel plussen opleveren. En ik heb het vaker gezegd, voor Nederland is het natuurlijk uniek dat wij een band hebben met 6 eilanden in de Cariben. En dat geeft ons een unieke toegang tot Latijns-Amerika. En omgekeerd geeft de band met Nederland, de eilanden in de Cariben, een unieke toegang tot Europa. Dus het is niet zo moeilijk om dat te bedenken, maar je moet het wel steeds weer met elkaar scherp houden. En die historie is mooi. Niet allemaal. En ik hou ze scherp, hoor. En hij houdt ze, daar heb ik nooit zorgen over bij deze man. De sua banda, senhor Mark Rutte, actual primeiro-ministro dimissionário de Holanda, recordar diferente anécdota com o senhor Mike Eman, que o tempo já estava primeiro-ministro e faz diferentes esforços para estrechar a relação entre Aruba, Holanda e assim aqui riba reino holandês mais dilante. O senhor Rutte atualmente está primeiro-ministro demissionário e naturalmente ele vai entregar ao gabinete aqui par de luna pendiente do resultado da eleição dia 22 de novembro próximo. Amit Marcos Espinosa, voor Den Haag, Holanda, para 24horas.com. Nos te promete notícia.